Wij varen net meer dezelfde koers, maar die wurden stapte Jaap Zwaga 4 weken op als skipper bij Langwaar. En dat had alles te krijgen met de ambitie van de plaatselijke commissie. Die steekt een soort yield in het scootje en eerst het resultaat. Dat betekent een soort trainingsoeren maatje. En dat is een probleem binnen de SKS, want een soort skippers en ik bemanningsleden werken in de binnenveert en haar dus net een soort tijd. Als je nou skipper bent, ja, skip, dat kost miljoenen. Dat kan net even 3, 4 weken stil aan worden. Dus je moet misschien wel 50, 60 uur in een week met je werken. Nou, je daarnaast topsportbedrijf willen, ja, dan moet ik 10-tal uren hebben voor verdieping en ik voor trainen. Dat kan gewoon niet bij elkaar. Dus dit is een hele lastige situatie. Ilbe Brandsma waard 2 jaar aan de kant zet als skipper van Langwaar. Ik hij hier krijgt niet als Jaap Zwaga oren plannen met het scootje als de commissie. Een mooi voorbeeld wie dat ik op een gegeven moment vraag zei van ja goed, het waren hier om dat skip heel in te laten, wil ik graag naar IJs worden. Ja, en dan uiteindelijk dat er dan een aantal weken van tevoren naar het uur komt. Ja, omwille van, ja geen idee. Maar dan praat je langs elkaar heen. En dat is net de juiste waai. In Langwaar is de skipper net de baas. En dat valt net goed binnen de SKS. Maar hoe nog verder? Zie jou die skipper nou even de rondte, oude hoer net te volle, faciliteer hem optimaal, knoei net te vol om, vooruit. En zorg je dat je perfecte zeil hebt, maar dan wel op tijd. Dat er een goede bemanning is, waar die man ik tevreden mee is, net zeuren. En ze weer een jogende komt van 13 dauw, nou misschien toch je 5e, dat zou ik zeggen. Wat je in, ik denk nou in 4 uur je treden skipper versleten, hè? Nou, van mij werd het dan een keer in een spiegeltje. Vind je dat de SKS wat wandelt met die ingreep? SKS, ja dat vind ik zeker. Want ik denk hoe het gaat, dat de SKS in zijn geheel skeerde berakend. En nou goed, daar steen ik voor, daar stiert Jaap voor. Daarom is Jaap ik ophouden. Dus wat dat betreft denk ik dat er op praten worden moet, absoluut.